Het startschot voor het nieuwe marathonseizoen op de Jaap Enebaan in Amsterdam. Traditioneel striem in waar. De bandploeg maken de wedstrijd van het begin nog hut, maar neem een koe rondje vastsprong pakken. En op 15 rondjes van het eind waart de wedstrijd echt nog eens een keer stil aan, troch een valpartij. En dus kregen we een herstart. En daardoor kreeg de concurrentie van de bandploeg kans om op adem te komen. En dus het peloton nog bij elkaar van de eindspurt, de laatste ronde. Het is Alexis Contain, mooi Arjen Stroedega en Bob de Vries. Arjen Stroedega moet dan in stelling gebracht worden. Beziek het hier dan de sprint om te loeken en om te gaan. Is waarop, maar dan komt Boetenom in het Greengiel. De beer uit Gramsbergen zat ze daar zijn. Hij went het nu in Hardenberg. Het is Gary Hekman, die het al halm woen op skiel is. En Gary Hekman is de hele concurrentie te sterk aan. Tweede wordt Arjen Stroedega en derde Bob de Vries. En dus geen oerwinning van de bandploeg. De eerste zit erop en we weten voort wat verliezen is. Ja, inderdaad. Het doet net zeer. Trouwens, ik ben doorrijden door een hele snelle man. En hij komt van 2 ronden voor het eind van 10 meter achterstand. Dus een heel dik compliment van mijn team. Die gewoon echt vakwerk levert heeft. Maar Vlien hier winnen we de eerste wedstrijd. Wie hij ik al sneller is. En toen hingen ze gewoon dat minder handig. En tegelijk 15 ronden van tevoren neutralisatie en herstart. Dan is je meest meer wurg. Dus dan hebben we dat lietse voordeeltje wat we hebben. Dat is ik fut. En tegelijk dan wist het al. En iemand die het zou het rieten en dat zou het verwerkt. Het is gewoon klasbak. Het is prima. Sterk slot van Gary Hekman. Ja, zeker. Op het moment is hij gewoon sneller dan us. Dus ja, daar kun je er niks aan doen. We gaan foutloos rijden. Dus ja, als er dan niet een beter is, ja, dat is dan net hoor.